Goedemorgen allemaal. Ik vind het heel leuk om hier te zijn, in mijn eigen gemeenschap. Ik vind het ook heel spannend, maar wij willen ons graag beginnen met voorstellen. En ik ga iets over hem zeggen en hij gaat iets over mij zeggen. Hij is zorgzaam. Zij is heel erg lief. Hij is perfectionistisch. Zij is een twijfelaar. Hij is ongeduldig. Zij is bang. En hij is humoristisch. En zij is optimistisch. Ik moest wel even nadenken. Maar wie ben je zelf? Wie ben je verder, Rozemarijn? Ik ben Rozemarijn Hakhouw. Ik ben 23 jaar. Ik studeer geneeskunde op dit moment. En ik woon hier in de Ooipolder, vlakbij naast Nijmegen. En jij? En wat doe je nog meer voor WWVK? Oh ja. Ik ben sinds kort ook lid van de Raad van Advies van Wereldwijd voor Kinderen. En daarom staan wij hier samen. Supermooi. Nou, ik ben Jan-Pieter Bijkerk. Ik kom uit Zwolle. Ik ben 56 jaar. Ik ben getrouwd. Ik heb 2 kinderen. En we hebben een hond. Ik vind het super spannend. Alhoewel ik dit wel eens vaker heb gedaan. Maar ik vind het super spannend. Hart klopt me in de keel. Ik ben voorzitter van Wereldwijd voor Kinderen. Een stichting die zich inzet voor het creëren van een liefdevol klimaat voor kinderen. In Nederland, maar ook op de hele wereld. Daar gaan we het vanochtend ook nog wel over hebben. Maar het is ook gewoon eredienst. Als u nou plaatsneemt, dan blijf ik staan en gaat Rozemarijn zitten. Want het is in de eerste plaats zondag. En u bent allemaal gekomen omdat het zondag is. En omdat we een eredienst met elkaar hier vieren. Voordat ik verder ga wil ik even een bijzonder welkom heten aan de voorzitter van de Stichting Kinderen van de Zon. Dat is Marianne. U zult haar straks ook nog zien en daar gaan we straks een cheque aan uitreiken. Heel fijn dat jullie er kunnen zijn, jij en je man. Het is zondag, voor mij is dat het einde van de week. Misschien is dat wat verrassend, maar elk einde heeft ook meteen een begin. Dus het einde van de week is ook het begin van de nieuwe week. En het einde van de week vraagt om reflectie, om eens even te overdenken. En dat doen we vanochtend volgens mij allemaal voor onszelf. En Rozemarijn en ik proberen een sfeer te creëren waarin u dat supergoed kan doen. Maar het is ook een moment om je weer wat voor te nemen. En dan kijken we weer vooruit. Dat is wat mij betreft de zondag en het is heel goed om daar eens bij stil te staan. Om een moment te hebben waarin je even tot jezelf kan komen. Ik heb geen idee waar u uit vandaan komt vanochtend. Misschien heeft u thuis wel ruzie gehad. Misschien was het heel harmonisch. Misschien was het ontbijt op, hè? En was er niks te eten. Ik weet het niet. Dus een moment van rust, van stilte, waarin je even kan reflecteren. Wilt u dat voor ons zingen? Als je wilt, zal ik vertellen waarin ik de stilte zoek. In de zon en in de regen, soms in rust, soms in rumoer. In muziek, een blik of glimlach of het lezen van een boek. In die
soms door naar elkaar te luisteren, een moment voor je begint. Soms moet het door boosheid, tranen of de tijd die voor je dringt. En gelukkig zijn er mensen bij wie ik die stilte vind. Heel mooi. Prachtig. Als ik dat dan hoor, dan denk ik wou dat ik ook zo mooi kon zingen. Ik ga het niet eens proberen vanochtend. Lieve mensen thuis, ook hartelijk welkom. Dat hebben we nog niet gedaan, maar er zitten er velen misschien mee te kijken. En we hopen dat u thuis op de bank, of waar u dan ook maar zit, ook dat gevoel kan krijgen om vandaag eens te reflecteren en er weer iets nieuws voor te nemen. En daarmee hoop ik dat u zich onderdeel voelt van deze ochtend. Als je zo naar dat lied luistert, misschien gaan uw gedachten dan ook naar de achterliggende periode, wat er in de wereld gebeurt. U ziet vast ook de beelden van de kinderen in de Palestijnse gebieden. Dan huilt je hart, tenminste bij mij wel. Die kinderen hebben er niet om gevraagd. Net als Rosemarijn en ik, wij hebben er niet om gevraagd om hier te staan. We zijn gevraagd. Maar die kinderen die overkomt nu van alles zonder dat ze erom gevraagd hebben. En ik moest denken aan, en ik las, nou niet alleen denken, maar ik las het advies. Het Apostolisch Genootschap heeft een ongevraagd advies gegeven aan de politici. Heeft u het gelezen? Staat op de website. Fantastisch advies. Dat gaat over bestaanszekerheid. Daar hebben we natuurlijk in Nederland de mond vol van. Af en toe moet ik wel, als ik dat kijk, dan moet ik vind het soms nog wel zelfs een beetje gênant. Als ik kijk wat er in de wereld gebeurt en hoe wij ons druk maken over bestaanszeker in Nederland. Ik vroeg me af, voor wie dan? Voor wie dan bestaanszekerheid? Als ik denk aan al die kinderen die wij steunen vanuit Wereldwijd voor Kinderen. Er zijn nog zoveel plekken waar kinderen helemaal geen bestaanszekerheid ervaren. En toch moeten we er ons hier ook voor in blijven zitten. Want als wij die bestaanszekerheid in Nederland kunnen creëren, kunnen we van daaruit hele mooie dingen voor andere mensen doen. Kunnen we van betekenis zijn. Het is deze week, komende week, is het ook de internationale dag voor de rechten van het kind. Dat is de reden dat het Apostolisch Genootschap WWVK heeft gevraagd om deze dienst te verzorgen. Dus we proberen daar die verbinding over te leggen. Dus we zullen wat vaker over de kinderen wat zeggen. Maar uiteindelijk, als je dan reflecteert in een moment van stilte en je wil uiteindelijk op weg naar een voornemen, moet je wel die momenten creëren. Moet je wel met elkaar of alleen zo'n moment creëren om eens te zeggen van oké, waar ben ik ook alweer helemaal mee bezig? Kent u dat? Dat je in de hectiek van de wereld maar doorrent en doorrent en doorrent. En op een gegeven moment dat je denkt, oké, wat is er nog meer op deze wereld? Ik ken dat ook in mijn werk. Dan moet je af en toe even een pasje op de plaats maken. En voor iedereen is dat verschillend. De een doet dat met muziek, de ander gaat misschien naar het theater. Ik ben iemand die graag buiten is. Ik wil de natuur in, ik wil wandelen, ik wil fietsen, ik wil met mijn kop in de wind op het water. Dat is voor mij het moment. Als ik soms alleen even ga varen, op het moment dat ik de trossen losgooi, het is maar een klein bootje, maar als ik de touwen losgooi, misschien moet ik het zo zeggen. De trossen is net of je zo'n groot vrachtschip hebt, hè? Maar het is heel bijzonder. Als je de lijn losgooit en je bent aan het varen, dan ben je met vakantie in je hoofd. Zo werkt dat gewoon. Maar voor mij is het heel belangrijk dat ik me op een plek begeef waar ik ook kan kijken naar de schoonheid van de wereld. Voor mij is schoonheid iets wat me enorm helpt om bij verstilling en bij verwondering te komen. Want die combinatie
die geeft mij vleugels. En dat is iets wat ik bijvoorbeeld doe bij ons in de buurt. Ik zei u net al, noemde ik hem ook even, wij hebben een hond. Hij heet Bart, hij is van mijn vrouw. En ik loop er ook heel veel mee. En dat zijn van die prachtige momenten. Als je dan om je heen kijkt, en we zitten nu in de herfst, als je dan oplet wat je allemaal ziet, kan je maar zo bij dat moment van verwondering komen. En ga je op een andere manier besluiten nemen dan dat je daarvoor deed. Dus als we naar de beelden mogen kijken, maar voordat we de beelden starten, wil ik eerst vragen of de muziek kan starten. En ik heb broeder de Goede gevraagd uit Deventer. Ik kom oorspronkelijk uit Deventer. Hij is daar de organist. We hadden iemand anders op het oog, maar die moest op het laatste moment afzeggen. En broeder de Goede wilde graag inspringen voor ons. Dus als u wat wil spelen, en dan spelen we mooie beelden. De hond komt er ook nog in voor. Over een wandeling in Zwolle. Nijmegen is mooi, maar Zwolle is ook heel mooi. Samen even de herfst beleven.
Dank u wel. Jan-Pieter heeft het net gehad over hoe te verstillen. En ik wil het graag hebben over waartoe te verstillen. En in het teken van Wereldwijd voor Kinderen willen we het graag hebben over verstillen om weer in verbinding met jezelf en met anderen te komen. En dat is ook omdat ik mezelf en de ander het beste gun en het mooiste gun. En eigenlijk is de weekbrief daar een goed bruggetje voor, dus daar gaan we mee beginnen. Waarom verstillen? Geliefd mens, ons leven is gevuld met relaties, werk, zorg voor onszelf en voor elkaar. De omstandigheden waarin we leven veranderen voortdurend. In de samenleving woedt momenteel stevig maatschappelijk debat over kansengelijkheid, het verdelen van onze welvaart en wordt er verlangd naar meer onderling vertrouwen. De meningen over de beste route en aanpak verschillen. De gemeenschappelijkheid hierin is soms ver te zoeken. Het levert daarbuiten een gevoel van onbehagen op. Iedere tijd kent zo zijn eigen gevoel van onbehagen. Een gevoel dat deel uitmaakt van ons mens zijn. Op dit moment is het herfst in Nederland en de natuur trekt zich terug. De bladeren waaien van de bomen en het kale en het pure wordt zichtbaar. Uiteindelijk blijft een verstild landschap over en wordt het winter, het seizoen van de vernieuwing. Wat geen doel dient, sterft af. Wat kunnen we leren van de natuur, waar we immers deel van zijn? Als ik mezelf eens terugtrek, aanmaan tot rust en mijn blik naar binnen richt, wat voel ik dan? Hoe ga ik om met onbehagen en onbalans? Hoe waardeer ik wat er in mij is? Wat maakt mij blij? Wat laat ik los? En waar verbind ik me aan en wat omarm ik? Kort na de geboorte van zijn dochter schreef Huub Oosterhuis een ontroerend gedicht waar de volgende tekst deel van is. Ken je mij? Wie ken je dan? Weet jij mij beter dan ik? Ken je mij? Wie ben ik dan? Ben jij de enige voor wiens ogen niets is verborgen van mijn naaktheid? Een vraag die soms ook goed is om aan jezelf te stellen. Ken ik mij en wie ben ik dan? Stilstaan bij mezelf verdiept en verrijkt mijn zelfbeeld en draagt bij aan mijn gevoel van eigenwaarde. Het geeft zicht op mijn talenten, het vermogen om liefdevol in het leven te staan en om geraakt te worden. Lukt het om met eerlijke introspectie ook stil te staan bij mijn onvolmaaktheid, mijn naaktheid, zonder hierbij het gevoel van eigenwaarde te verliezen? Durf ik in mijn overvolle leven, waar alles op het oog even belangrijk lijkt, te kiezen en ruimte te maken voor verandering? Dat vraagt om graafwerk in jezelf. Om zuivere antwoorden en het opruimen van belemmerende gedachten. Of om situaties te veranderen die voor nu houvast en comfort bieden, maar niet bijdragen aan wie je ten diepste bent of wilt zijn. Soms brengt het leven jezelf je ongevraagd in nieuwe omstandigheden die reflectie noodzakelijk maken. De antwoorden en keuzes zijn persoonlijk, maar je hoeft het niet alleen te doen. Anderen geven mij vaak verrassende inzichten en perspectieven. Het gaat om ruimte maken in jezelf, om krachtig en liefdevol in het leven te kunnen blijven staan. De oefening van verstilling maakt mij zachtmoedig naar mezelf. En werk door in de relatie met de ander. Ik begrijp de ander beter en versta de ander eerder. De ander die mij maakt tot wie ik ben. Verstilling leidt mij via de weg binnendoor naar mijn eigen hart en ziel. Het voert naar een dieper liggend verlangen om mij één te blijven voelen met het leven en de onvoorstelbare schoonheid die het leven in zich draagt. De liefde als werkzame en inspirerende kracht. Een liefde die bevrijdt en inspireert om moedig en met vertrouwen in het leven te blijven staan. Het is de basis voor de verbinding met mezelf, met de ander en met de wereld. Daar geloof ik in, daar blijf ik aan werken. En dat kan ik niet alleen, dat doe ik graag met elkaar.
Met een liefste groet, Nienke van der Steeg. Dus van verstilling naar verbinding. En wij gaan het hebben over verbinding met kinderen. En eigenlijk zou ik het heel mooi vinden als we ons allemaal eens kunnen inleven in kinderen. Omdat we dan, denk ik, de mooiste verbinding kunnen krijgen. En dat gaan we even oefenen. En dat gaan we oefenen omdat het kinderkoor naar voren komt en die gaan een heel mooi liedje zingen over kinderen ergens anders in de wereld. En dan hoop ik dat u eens u inleeft in hoe het is om kind te zijn. Kom maar. Een kind uit Nieuw-Guinea, uit Cambodja of Japan, uit Libanon of Ierland of een kind uit Pakistan. Een hindoe of een moslim en een Tutsi of Hutu. Een atheïst of christen. Ach, wat doet het ertoe? Want waar je ook vandaan komt, of je arm bent of zelfs rijk, de behoefte blijft hetzelfde, is voor ieder kind gelijk. De behoefte blijft hetzelfde, is voor ieder kind gelijk. Een kind met weinig kansen, tijdens oorlog of in nood. Een bedelaar, een weeskind, of een kind daar in de goot. Een kind dat hard moet werken, niet gewoon een kind kan zijn. Wie wil er voor hen zorgen, wie let er op hun pijn? Want waar je ook vandaan komt, of je arm bent of zelfs rijk, de behoefte blijft hetzelfde, is voor ieder kind gelijk. De behoefte blijft hetzelfde, is voor ieder kind gelijk. Een kind vraagt om bescherming in een wereld vol gedruis. Een plekje om te spelen en een warm en veilig thuis. Want groeit het op met liefde en vrede in zijn hart, dan is er pas een toekomst voor elk kind, wit of zwart. Want waar je ook vandaan komt, of je arm bent of zelfs rijk, de behoefte blijft hetzelfde, is voor ieder kind gelijk. De behoefte blijft hetzelfde, is voor ieder kind gelijk. Want waar je ook vandaan komt, of je arm bent of zelfs rijk, de behoefte blijft hetzelfde, is voor ieder kind gelijk. De behoefte blijft hetzelfde, is voor ieder kind gelijk. Goed gedaan, hartstikke goed. Heel mooi. Ja, dus we hebben even geoefend hè, met ons inleven in een ander kind. En ik vind dat belangrijk omdat ik de ander en dus ook een ander kind het beste wens. En ik dacht zelf van waar kom ik nou eigenlijk kinderen tegen in mijn leven als student? Nou ja, hier. Maar verder niet zo heel veel. Maar ik zwem wel en af en toe. En dan in het zwembad waar ook kinderen komen. En u moet zich voorstellen, dat is het Erika Terpstra bad hier in Nijmegen. En dat is echt zo'n banenzwembad. Dus gewoon 10 banen naast elkaar. Nou, u kent het wel. En dan in het midden hebben ze van die baantjes waar je baantjes kan zwemmen. En aan de zijkanten, daar zwemmen dan de kinderen, want die hebben zwemles. En ik zwem dan in dat middelste
in die baan. En ja, dat is de gezellig kletsenbaan, dus zo hard gaat het allemaal niet. Maar als ik dus niet met iemand aan het kletsen ben, dan klets ik wel met mezelf. En dan ben ik zo een beetje aan het nadenken. En toen was ik aan het zwemmen en dan zie je die kinderen daar staan. En die staan in zo'n rijtje, die moeten één voor één daarin springen. En nou, ik dacht ook best wel koud eigenlijk. Maar goed, ze stonden daar in hun Spider-Man pakjes, dus helemaal aangekleed. En op een gegeven moment stond er nog één jongetje over, heel hard te huilen. En sprong je maar niet het water in. En ik dacht, ik zag die ouders daarnaast zitten en grootouders. Ik dacht, oh god, dan zit je daar na zo'n lange dag en dan moet je kind ook nog naar zwemles. En dan begint hij ook nog te huilen. Oh. En toen dacht ik, wat raar dat ik dat vind. Want ik vond vroeger zwemles ook echt doodeng. Dus waarom vind ik het nou raar dat dat kind moet huilen? Oh ja, als kind kan je nog helemaal niet zwemmen, hè? Daarom zit je op zwemles. Dus is het ook heel eng om te zwemmen. En als er dan ook nog een zwemjuf of meester keihard naar je staat te roepen dat je moet gaan aan de andere kant van het zwembad en je verstaat het niet, dan is het best wel eng. Ik dacht, en toen dacht ik, kindje, weet je, kom maar hier, het is oké. Dus dat hielp me heel erg om me weer in te leven in dat kind en echt helemaal terug te gaan naar, hoe is dat dan? En dat is voor iedereen denk ik belangrijk. Ik denk dat het ook belangrijk is om dat bij volwassenen te doen. Maar bij kinderen hebben we nog de grootste winst te halen, om het maar lekker efficiënt te noemen. En dat wil ik graag toelichten, omdat ik loop mijn kooschappen en zoals veel weten, dus ik studeer geneeskunde. En ik liep bij de psychiatrie en toen was er een man, die was 55 en die was zijn leven al verslaafd omdat hij op zijn 11e misbruikt was door zijn vader. Die had al zijn hele leven geen werk, geen relatie en was verslaafd. En toen dacht ik, ik vind het zo verschrikkelijk dat deze man dus zijn hele leven hier last van heeft. En daarom denk ik dat als we iets kunnen doen om dat bij kinderen te voorkomen, dat zij zo'n trauma krijgen waardoor ze zichzelf of wegcijferen of zichzelf in iets anders verliezen, zoals een verslaving, dan moeten we dat doen. En vanuit de theorie van de psychiatrie is het zo dat je eigenlijk kan helpen bij het voorkomen van het krijgen van een trauma. Dus als iemand, een kind of een volwassene, iets heel heftigs meemaakt, hetgeen wat zijn lichaam of zijn leven bedreigt, en je bent er en je maakt verbinding en je maakt dat iemand zich gezien en gehoord voelt in zijn spanning, in zijn angst, dan is de kans dat iemand daar een trauma aan overhoudt veel kleiner. Dus dat iemand nachtmerries krijgt, dat iemand herbelevingen krijgt, dat iemand verhoogde waakzaamheid krijgt, dat is allemaal veel kleiner als diegene zich op dat moment verbonden voelt en zich gezien wordt in zijn emoties. Dus ik denk dat we dat allemaal kunnen doen. Dat wij als volwassenen, als de mensen die zichzelf wel veiligheid kunnen bieden, dat we dat aan kinderen kunnen geven. En dat we dus daardoor, als je een kind ziet en die heeft een gevoel en het is spanning of angst, dat je erbij stilstaat en probeert verbinding te maken en een kind probeert te laten gezien te voelen. Ja, dus ik raad jullie aan om dat te doen, om volgende week of misschien nu te bedenken van welk kind ga ik komende week zien en hoe kan ik ervoor zorgen dat ik dat kind gezien te laten voelen. Zodat de gevoelens erkend worden en dat iemand eigenlijk niet zijn hele leven daarmee hoeft te leven. Nou, dat doet Wereldwijd voor Kinderen door een liefdevol klimaat te creëren voor heel veel kinderen in de wereld, waar dat soort trauma's eigenlijk heel makkelijk zijn om op te lopen, om het maar zo te noemen, in oorlogsgebieden. Dus Wereldwijd voor Kinderen biedt dat liefdevol klimaat. En gelukkig zijn wij niet de enigen die dat doen. Bijvoorbeeld Wild Child doet dat ook. En Wild Child heeft een programma, het heet Team Up, waarbij ze kinderen met sport en spel leren en met muziek om hun gevoelens te erkennen, herkennen en te verwoorden. En daarbij horen dus allemaal spelletjes, maar er hoort ook muziek maken bij. En mijn favoriete band, Chef Special, die werkt met hen samen, die is ambassadeur. En die hebben dus met kinderen die gevlucht zijn en die in Nederland wonen, hebben zij een nummer geschreven om kinderen hun emoties te uiten, maar ook hun hoop te uiten.
Dus zij doen dat heel goed om dus kinderen hun gevoelens te laten valideren. En daar wil ik graag met jullie allemaal naar gaan kijken. We gaan dansen, we gaan doen muziek, we gaan spelen. Dat is precies We gaan doen vandaag. wat we allemaal gaan doen. Yeah, War Child, Chef Special, team up, come on. Later word ik componist, ik schrijf muziek als pianist. Later word ik een agent, ik vang een boef die heel hard rent. Als mensen zigzag om en zij, later allemaal naar mij. Samen kunnen we alles zijn. Later word ik weer een arts, van dieren zitten in mijn hart. Later doe ik aan voetbal, geef de bal een harde knal. Ik hou ook van voetballen, maar ik wil niet hard ballen. Samen kunnen we alles zijn. Samen, samen, samen kunnen we alles zijn. Samen, samen, samen kunnen we alles zijn. Samen ben ik, samen ben jij. Samen zijn wij. Samen zijn wij. Later word ik een piloot. Vliegen vliegtuig heel erg groot. Vliegen vind ik heel erg mooi. Als een vogel zonder kooi. Later word ik stewardess. Zie ik eruit als een prinses. Samen kunnen we alles zijn. Samen ben ik, samen ben jij. Ik word dokter voor je ook. Je ziet iedereen een regenboog. En voor iedereen die wil, maak dan een mooie bril. Later word ik lerares, dan geef ik alle kinderen les. Samen kunnen we alles zijn. Samen ben ik, samen ben jij. Samen, samen, samen kunnen we alles zijn. Samen ben ik, samen ben jij. Samen zijn wij. Samen zijn wij. Als ik straks voetbal zie, speel ik bij Real Madrid. Later sta ik voor de klas, ik wou dat dit al later was. Later word ik politieman, kijk maar hoe ik bewoon. Ik word later een chauffeur, ik breng je dan van deur tot deur. Trambestuurder wil ik zijn, ik rijd ook bus of trein. Samen, samen, samen kunnen we alles zijn. Samen, samen, samen kunnen we alles zijn. Samen ben ik, samen ben jij. Samen ben ik, samen ben jij. Samen ben ik, samen ben jij. Zeg het me nog een keer. Samen ben ik, samen ben jij. Samen zijn wij. Daar word je toch blij van? Ja. We worden sowieso blij van als we kinderen zien spelen. Als ik hun zie zingen, word ik al blij. Hè? Maar er zijn ook heel veel kinderen die in andere situaties zijn. En ik moet terugdenken toch weer aan het ongevraagde advies aan de politiek. Annemieke Floor heeft dat geschreven, zij is ook bij ons. En het gaat daar op een gegeven moment in dat advies over gelijkwaardigheid, vraagt verantwoordelijkheid en zorgzaamheid. En ik vond het heel mooi aansluiten bij WWVK, Wereldwijd voor Kinderen. En waarom vond ik dat mooi aansluiten? Omdat ze in dat advies schrijft ze ook, als we tornen, als we morrelen aan de rechten van het kind,
dan zakken we door een grens. En ze zei het ook wel heel direct naar de politici. Als politici morrelen aan de rechten van het kind, dan zakken we door een ondergrens. En daar ligt voor ons ook een verantwoordelijkheid. Voor ons allemaal, voor u, voor mij. Om vanuit, zeg maar, die gelijkwaardigheidsgedachte waar wij ook in geloven hier, om dan ook die verantwoordelijkheid te pakken en die zorgzaamheid. En ik moest, toen ik het advies las, ook weer denken aan een uitspraak van John F. Kennedy. Misschien heeft u hem ooit gehoord. Ooit zei hij tegen een hele groep Amerikanen: vraag je niet alleen maar af wat het land voor jou kan betekenen, maar denk eens na wat jij aan het land kan bijdragen. Is dat niet iets moois waar wij vanochtend over na kunnen denken om vanuit verstilling, vanuit verbinding, weer een voornemen te doen? Om ons ergens voor in te zetten. En wij zien heel veel projecten langskomen bij Wereldwijd voor Kinderen. Soms dan denk ik wel eens, mijn hemel, is dit er ook nog? En een ander bestuurslid bij ons die de portefeuille projecten heeft, die komt dan met toelichtingen, met verhalen waarvan ik denk, jeetje mina. Dan wonen wij met z'n allen in de villa-wijk van de wereld, hè, in Nederland. Goed om ons dat af en toe eens te beseffen. Maar het is ook goed om ons te beseffen als volwassenen dat wij heel veel keuzes maken waar de kinderen uiteindelijk de consequenties van ervaren. Dat doen we ook in Nederland. Als mijn vrouw, die op een school werkt, keuzes maakt, dan zijn de kinderen die daar de consequenties van ervaren. En ik kan u verzekeren, in 99 van de 100 gevallen zijn dat hele goede keuzes. En worden die kinderen heel blij. Als zij van de week met een föhn naar school gaat, ik denk, wat ga je nou weer doen? En een zak met droge blaadjes van de herfst. En ze ging met die kinderen de wind nabootsen en blaadjes in het klaslokaal. Dat zijn toch goede keuzes? Dan leer je kinderen iets van de natuur en van de wind en zo doe je met hun ervaring op. Maar er zijn ook volwassenen die hele andere keuzes maken. Als ik denk nu in Israël en in Gaza, zijn er toch volwassenen die keuzes maken. Waar de kinderen de zure vruchten van plukken. En dat maakt dat wij ons iets moeten voornemen. Elke dag opnieuw. Kan u dan in Gaza wat betekenen? Waarschijnlijk niet. Ik kan niet over uw agenda beschikken, hè, maar ik denk het niet. Maar we kunnen wel hier wat doen. We kunnen zorgen voor de 3 kinderen die hier in de zaal zitten. Dat ze zich veilig voelen. Dat ze denken van, hé, hier kan ik wel terecht. Hebben jullie al een pepermuntje gehad? Nee? Nou, ik heb pepermunt bij me. Dat is altijd heel belangrijk in een dienst, dan moet je pepermunt. En het zijn hele veilige pepermuntjes. Want er zit een gat in, daar kan je nooit in stikken. Pak maar. Dus je er ook een? Het zijn hele lekkere pepermuntjes, komen helemaal uit Londen. Proef eens. Vind je ze lekker? Kan je vangen? Hier, heb je de hele rol. Hè? Maar het is wel bijzonder wat er gebeurt, hè? Zij kennen mij helemaal niet. En ze pakken zomaar van mij een pepermuntje aan. Dat komt wat wij hier met elkaar hebben opgebouwd. Dat zit hier in de muren. Dat gaat over vertrouwen. Zij denken, hé, daar staat een vogel, die is daarvoor gevraagd. Die is daar niet zelf gaan staan. Dat hebben ze allemaal niet uitgelegd. Maar dat zit hier in de muren. Ik geloof daarin. En uiteindelijk gaat het erom dat wij dat geloof vertalen naar iets in ons eigen leven. Want als we dat doen, dan verlenen we betekenis aan het feit dat we er zijn. Dat we het leven gekregen hebben. Als een cadeautje. Net als dat u zometeen een cadeautje krijgt van ons, kerstmaatjes, voor de kinderen in Peru. Zij zal daar straks vast zelf wat over vertellen. En dan kom ik op het woord in de weekbrief wat je zo mooi vertelde, Rosemarijn. Zachtmoedig. Dat vraagt om zachtmoedigheid. 1, moeten we vol compassie
dus zacht naar onze kinderen blijven kijken. Ook al doen ze soms dingen waarvan je denkt, my god, we hebben een zoon thuis, nou, het is een schatje. Hij loopt nog net niet in 7 sloten tegelijk, maar hij haalt bijna de 6. Hè? Maar de manier en de vrolijkheid waarmee hij in het leven staat. Ik moet leren blijven kijken naar dat aspect van hem. En gaat er dan af en toe wat mis? Ja, er gaat af en toe wat mis. Valt hij zijn tanden uit zijn mond? Ja, voor zoveelste keer. Het gebeurt allemaal bij ons. Maar ik moet ook moedig zijn. Ik moet ook op bepaalde momenten kunnen zeggen, tot hier en niet verder. Ik moet ook in mijn maatschappelijke leven op een gegeven moment zeggen, als ik met een vakbond aan het rollenbollen ben over de CAO, tegen de vakbond, jongens, jullie kunnen blijven vragen, maar als jullie dit van mij vragen, moeten we volgende week het bedrijf reorganiseren. Is dat wat jullie willen? Dus de werkgelegenheid van heel veel andere mensen op het spel zetten? Dat gaan we niet doen. Dan moet ik ook mijn rug recht houden. Dat vraagt om volgens mij zachtmoedigheid. En het sluit bij mij aan in, dat is jaren geleden al de keuze die ik heb gemaakt in het leidinggeven wat ik doe, wil ik zachtmoedig zijn. Ik had toen het woord nog niet, maar nou heb ik hem. Zacht op de mens, zacht op de relatie, stevig op de inhoud. En we gaan luisteren met elkaar naar een heel mooi lied. Dat is gezongen in coronatijd. En ik vind het, als u het lied, het is in het Engels, er is geen ondertiteling, maar ik denk dat u het wel meekrijgt. Het lied gaat over If you needed me, will you come to me. Dat betekent als je me nodig hebt, als ik je nodig heb, wil je dan naar me toe komen? Wil je me dan helpen? Wil je me dan nabij zijn? Maar het mooie is dat het lied ook gaat over zachtmoedigheid. En als u de beelden ziet, dan gaat u het weten. Kunnen we daar eens naar kijken? Het zijn de koorbazen uit Zwolle. Since I
showed her how to lay her lily hands in mine. Who could not agree she's a sight to see and a treasure for the poor to find. If I needed you, would you come to me? Would you come to me for to ease my pain? If you needed me, I would come to you. I will swim the seas for to ease your pain. Genoeg ingrediënten om u iets voor te nemen? Heeft u zich iets voorgenomen? Zullen we dat dan in een moment van concentratie voor onszelf bevestigen? Ga ik daar wat woorden bij zoeken als ik u mag uitnodigen om te gaan staan? Een moment van concentratie, om ons nog eens even te bezinnen wat vanochtend met ons gedaan heeft. Wat deze zondag van reflectie, maar ook een zondag van voornemens bij onszelf teweeg heeft gebracht. Dat willen we met mijn woorden, maar in uw gedachten vastleggen, bevestigen, verankeren, zodat we het volgende week niet zomaar weer vergeten. En dat doen we zo meteen ook in een gezamenlijke rondgang met hele traditionele symbolen. Maar uiteindelijk is het bedoeld om het moment te markeren om ons goede voornemen in ons leven te verankeren. Dat doen we zo meteen samen. Amen. Als u dan plaatsneemt, dan moet ik heel hard nadenken, want het is al zo lang geleden. Kijk. Hier is er één. Neem jij die mee? Ja. Als jij hem dan aan mij geeft, dan geef ik hem aan jou. Mijn allereerste keer. Heb je de tekst geoefend? Ik hoop het. Jan-Pieter, jouw voornemen om een liefdevol mens te zijn of opnieuw te worden, wordt hiermee bevestigd. Dat wil ik. Rozemarijn, jouw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Dat wil ik. En voor iedereen thuis en in de zaal, uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Wij zullen dat in een rondgang bevestigen, maar voor u thuis geldt dat we dat op deze manier doen. En dan hebben wij wat hulp nodig. Wij kunnen dit met z'n tweeën, toch? Wij kunnen dat met z'n tweeën. Mag dat? Mag dat wel? Ja? Nou, dan doen we dat. Oké.
Dan ga ik aan deze kant staan. En dan nodig ik u graag uit, voor wie dat wil.
Dit was het dan. Wij hebben niet meer. Maar ik hoop dat u wat heeft gekregen waar u mee de week in kan. En eigenlijk hebben we dat al gezien als je in de rondgang kijkt. Mooi hè, om te doen. Ja. Voor jou de eerste keer hè. Ja, zeker. Bijzonder als je mensen zo in de ogen kijkt hè. Ja. Het straalt er vanaf. En dat is altijd fijn om te zien. Dus wij willen u bedanken voor uw concentratie, voor het meedoen. Want uiteindelijk lukt dit niet als je hier alleen maar staat en er zit een zaal van kieken wat wordt. Dat gaat alleen maar als je allemaal op het puntje van de bank zit. En nou ja, het is een beetje overdrachtelijk gezegd, hè, maar wij hebben gezegd we gaan niet weg voordat ze op de banken staan. Maar goed, laten we het rustig houden. Hè? Dus wij willen graag afsluiten. En zou het zangkoor nog wat voor ons kunnen zingen? Dan sluiten we daarmee de dienst af. Als u dan nog heel even wil blijven zitten, dan reiken we hierna nog een cheque uit aan een goed doel vanuit WWVK en vanuit het Apostolisch Genootschap. Dus als u wil blijven kijken, het wordt ook gewoon uitgezonden. Dus u kunt rustig blijven kijken, nog even wachten met de koffie. Het zal niet heel lang duren, maar dan sluiten we eerst de dienst af met een lied en gaan we dan over tot de uitreiking van de cheque. Alsjeblieft. Een beetje betere wereld. Goed. In ons hectisch dagelijks leven, waarin ieder heel veel moet, vergeet je soms wel eens te kijken naar wat er werkelijk toe doet. Je neemt je voor bewust een leven, maar dat lukt niet altijd goed. En om te doen wat je zou willen, mis je soms de moed. Als wij met z'n allen elke dag een beetje meer elkaar proberen te helpen, dan verbetert vast de sfeer. Als wij ons wat leren bedenken, wat er goed is voor het geheel. In plaats van in het leven alleen maar om onszelf te geven, wordt de wereld beter, elke dag een beetje meer. Er zijn soms situaties die bezorgen je veel pijn. En dan zijn er steeds weer mensen die er altijd voor je zijn. Een klopje op je schouder of een duwtje in de rug, dat heb je soms zo nodig, dan geeft je zelfvertrouwen terug. Als wij met z'n allen elke dag een beetje meer elkaar proberen te helpen, dan verbetert vast de sfeer. Als wij ons wat meer bedenken, wat er goed is voor het geheel. In plaats van in het leven alleen maar om onszelf te geven, wordt de wereld beter, elke dag een beetje meer. Zo is het. Dank u wel. Goed. Dan, Marianne, mag ik vragen om naar voren te komen? In het middelpunt van de belangstelling. Maar dat is heel goed, want het is voor een goed doel. Hè? Roosmarijn is de raad van advies. Dus heel jong talent in onze adviesraad. Goed hè? Ja, daar zijn we zeker. We gaan even daar staan. En dan kunnen ze ons goed zien. Marianne, wil jij heel kort iets vertellen over Ja, jullie stichting? zal ik daar... Mag ik dan nu meteen iets doen of zeg je bewaar dit? Je hebt gezien dat wij heel lekker vrij en los Nou, zijn, dan dus doe ik dat ook. voel je Ja. vrij. Als het maar geen uren duurt. 3 kwartier?
Nou, allereerst natuurlijk een intense dank dat ik vandaag hier aanwezig mag zijn. Ik vond het zo ontzettend bijzonder om dit met jullie te mogen delen. Om te horen, mee te beleven. Zoals jullie het hoorden, mijn naam is Marianne Schepers. En ik ben 23 jaar geleden mijn hart gevolgd. Ik had als kind echt een droom dat ik zo ontzettend graag ontwikkelingswerk wilde gaan doen. Maar ik ontmoette al op 16-jarige leeftijd mijn lieve Hans, waar ik al 58 jaar mee samen ben. En ons probleem was, ik wilde missiezuster worden en hij missionaris. Ja, en in die tijd, ik dacht, oh, daar gaat mijn hele droom, want ja, dat kon dus niet, hè. Nou, we hebben dat anders opgelost. We zijn inmiddels ruim 52 jaar getrouwd. En toen onze jongste dochter, we hebben 3 kinderen, en toen onze jongste dochter voor haar studie ook zelfstandig ging wonen, zei Hans tegen mij, Marianne, ik voel dat die jeugddroom er nog steeds zit. En ik zou zeggen, ik hoor jou tegen andere mensen altijd zeggen, maak ervoor dat als je 85 bent en je laatste uur is geslagen en je realiseert je dan dat je nooit je droom gerealiseerd hebt. Hij zegt, wat jij tegen een ander zegt, dat zeg ik nu tegen jou. Ik wist toen wat ik doen wilde. Ik ben naar het Andesgebergte in Peru vertrokken om straatkinderen, straatverkopertjes, letterlijk een veilig huis, een dak boven hun hoofd te bieden en hen daar ook de mogelijkheid te bieden om een nieuw leven, een nieuwe toekomst te krijgen. Ik zei toen nog, ik ga nu of nooit schooien om geld. En ik zeg jullie heel eerlijk, ik doe sindsdien niets anders. Echt heel erg. Ik heb dat jaren heel gênant gevonden. En dan zei Hans altijd, Marianne, je doet het niet voor jezelf. Nou, daar heb ik dus van geleerd. Dus Marijke, toen ik jouw ontzettend lieve mail kreeg, dat namens Wereldwijd voor Kinderen en het Apostolisch Genootschap het project Kerstmaatjes, een deel daarvan, naar onze stichting Kinderen van de Zon zou gaan, was ik even helemaal stil. Want ik dacht, hoe is het mogelijk? Ik moet voor 10 euro zo intens schooien. En nu komt dit zo op mijn pad. En ik heb naar Marijke gereageerd. Dit is voor mij echt een kerstgeschenk uit de hemel. Hier kan ik zoveel mee doen voor onze kinderen. En in plaats van dat ik u nu ga vertellen wat onze stichting allemaal doet, want dat kunt u zo ook op het internet vinden, www.kinderenvandezon.org, wil ik heel graag een brief van een van onze kinderen voorlezen uit Peru. Ik had toevallig onlangs gevraagd aan de kinderen, zouden jullie eens een brief willen schrijven, zodat ik die in mijn nieuwsbrief van december kan zetten. Deze week had ik die brief gekregen en ik heb heel snel, gisteren nog voordat ik hier naartoe ging, die brief vertaald. En die wil ik graag voorlezen, want ik denk dat het woord van een van onze kinderen veel belangrijker is dan dat ik jullie van alles vertel. Lieve kinderen in Nederland, ik ben Mauricio en ik woon in Peru en kom al heel veel jaren naar het opvanghuis. De warme maaltijd die we in het opvanghuis krijgen is erg lekker. En het avondmaal vind ik nog lekkerder, omdat we dan rijst de brei krijgen. Ik heb geen vader, maar ik heb wel heel veel broers en zussen. En we hebben nooit genoeg te eten. Ik had altijd veel honger en ik herinner me dat mijn maag altijd pijn deed. En om de pijn niet te voelen, gingen we maar vroeg slapen. Maar sinds we in het opvanghuis zijn, doet onze maag geen pijn meer, omdat we hier eten krijgen. Op de dag van de rechten van het kind ga ik met kinderen van het opvanghuis meelopen met een bord waarop staat dat elk kind rechten heeft. Ook het recht op eten en het recht om te spelen, want ik heb thuis geen speelgoed. Ik zal jullie eens iets vertellen. Ik had nog nooit in mijn leven garnalen gegeten.
En mijn vriendjes zeiden altijd dat die zo lekker zijn. Op een dag was ik in het opvanghuis en toen hadden ze soep gekookt met garnalen. Dat is een typisch gerecht uit Arequipa in Peru. Ik had 9 garnalen in mijn soep. En die dag was ik heel gelukkig, want ze zijn heel erg lekker. Wat ik wel jammer vind, is dat mijn moeder nog nooit garnalen heeft gegeten. Maar als ik heel groot ben en werk heb, ga ik die voor haar kopen en zelf voor haar koken. Professora Marianne vroeg aan mij wat het opvanghuis voor mij betekent. En toen zei ik dat het voor mij een thuis is. Een huis waar mijn dromen uitkomen en dat alle kinderen daar mijn broertjes en zusjes zijn. En dat ik veel van hen houd. Ondanks dat ze me soms boos maken en we ruzie maken. Ik vind het heel fijn in het opvanghuis. Ik ben kinderen van de zon dankbaar dat zij zulk een heerlijk eten voor ons koken en ons datgene geven wat we nodig hebben. En vooral dat nu mijn maagje nooit meer pijn doet. Ik wil tegen alle mensen zeggen, tegen jullie hier, dat wij heel gelukkig zijn. En dank jullie wel aan alle mensen die ons helpen. Een warme omhelzing, Mauricio. Mooi. En hier sluit ik me volledig bij aan. Een warme omhelzing namens alle kinderen, maar zeker ook een intense dank namens mij. Want ik kan nu de kinderen met kerst, het heet, ik heb heel stiekem gekeken, kerstmaatjes. En ik denk dat het is zo ontzettend moeilijk om donaties te vinden voor eten voor de kinderen. Dus ik wil heel graag een kerstmaal voor alle kinderen van onze opvanghuizen. Een kerstcadeautje. Een kerstpakket met etenswaren voor de gezinnen. Ik wil voor Mauricio spelletjes voor ons, spelletjeslokaal, spelotheek en geld besteden aan onderwijs. Zodat wij, wat ik zojuist het meest prachtige lied, ook intense dank voor jullie zang. Het raakte me, het lied wat jullie zongen, dat als één mens in je gelooft. En dat is wat ik zo voel, dat ik denk, vandaag hier realiseer ik me weer. Ik hoef niet wakker te liggen of ik het geld wel bij elkaar krijg. Want ik hoef het niet alleen te doen, als er maar eentje in mij gelooft. Nou ja, wij geloven in jou. Hè? En vandaar dat we deze keuze ook hebben gemaakt. Die keuze komt, misschien moet ik daar nog iets over zeggen, die keuze komt tot stand. Het is een project van het Apostolisch Genootschap, Kerstmaatjes, waarin we eigenlijk kinderen proberen te betrekken bij het feit dat zij een kerstgeschenk krijgen, maar dat we ook naar andere kinderen willen kijken. En die keuze die maken wij samen namens Wereldwijd voor Kinderen. Wij zijn bij heel veel projecten betrokken. En Marijke, ons andere bestuurslid, die selecteert die projecten, die gaat in gesprek met jullie, die gaat uitzoeken. Klopt het allemaal? Zit het allemaal goed? Wordt het goed verantwoord? Komt het ook daadwerkelijk bij de kinderen terecht? En zo zijn we uiteindelijk tot de keuze gekomen voor dit project. We hebben nog een project gekozen, maar die gaan we op een later moment uitreiken. We gaan nu jullie in de spotlight zetten. Hier zie je prachtige foto's van jullie projecten. Dus als jullie de cheque, en Annemieke, wil je erbij komen? Zij is de voorzitter van het bestuur van het Apostolisch Genootschap. En Marijke, kom jij er ook bij, want jij bent ook bestuurslid. Zal ik hier? Ja, dat is helemaal goed. Nou, jullie gaan een cheque uitgeven aan deze mevrouw. Dit is Marianne Schepers. En zij zorgt voor kinderen in Peru. En jullie krijgen elke ochtend als je wakker wordt waarschijnlijk een ontbijtje. En dan krijg je iets mee naar school voor een doosje met brood. En dan kom je thuis en dan krijg je ook weer eten. Die kinderen in Peru hebben dat niet altijd. En daardoor leven ze soms op straat. En wat Marianne probeert vanuit Nederland om met het project in Peru, om die kinderen weer een veilige plek te geven. En ze uiteindelijk ook weer te zorgen dat ze van de straat weer in een huis komen te wonen. En dit geld gaat zij daarvoor gebruiken. Willen jullie dat aan haar geven? Niet beter kunnen verwoorden. Vinden jullie dat niet een mooi idee? Nou. Ontzettend
ontzettend bedankt. Ik vind het heel mooi dat jullie dit als kinderen... Nee, ik hou hem vast, ik hou hem vast. Dankjewel. Ja, gaat het? Dat jullie juist als kinderen dit aanbieden voor kinderen die het niet zo goed hebben als jullie. Weet wel, onze kinderen hebben in ons opvanghuis plezier. Ze lachen, ze zijn blij, ze zijn veilig. Maar hiermee kan ik hen ook, ze kunnen niet naar school gaan, omdat hun ouders daar geen geld voor hebben. Ik kan ze hiervan ook nog eens niet alleen eten geven, maar ook naar school laten gaan. Dus dank jullie wel. Nou, super. We gaan het hiermee afsluiten. We gaan zo meteen nog even een foto maken na afloop voor dit hele gebeuren, zodat wij ook reclame kunnen maken voor Wereldwijd voor Kinderen. Want ja, daar zijn we tenslotte ook hier voor. Dus als u nog denkt van, ik heb nog een vermogen over, mag u dat allemaal overmaken aan Wereldwijd voor Kinderen? Dan zullen wij daar heel verstandig mee omgaan. Op de website kan u zien waar dat kan. Dus heel graag. Rob, zou jij nog wat voor ons kunnen spelen op het orgel? En dan sluiten we daarmee af. En dan is er vast een kopje koffie zometeen. Heel hartelijk dank. Ook aan het zangkoor. Wat kunnen jullie fantastisch mooi zingen. Hele mooie zondag en een hele goede week.